Ja, een goede morgen nog, hè? Ja, nog wel. Ik ben op de valreep. Ja, het is nog voor 12. Dus een hele goede morgen, lieve vrienden. Het is vandaag vrijdag. Het is alweer 8 juni. Ja, gisteren was het een lange, emotionele, drukke, vermoeiende dag. Ondanks dat ik maar 2 gasten bij me had. Ja, en dat was Corrie en dat was mijn surrogaatzusje Chrissy. Ja, de rest die hebben het allemaal af laten weten. Tenminste, af laten weten. Lieten ze het maar weten, hè? Ja. Ze kwamen dus niet zonder wat te melden. Ja. En dat doet me wel weer verdriet dat juist diegene die denkt dat ze wel komen, niet komen. Ja, dat het eerst toezeggen en dan ineens zonder afzeg of wat dan ook niet komen. Dat vind ik niet fijn. Nee, echt niet. Maar oké, weer een nieuwe dag, dus weer een nieuwe ronde. Vandaag komt Astrid weer. En Rebecca die komt, omdat ze gisteren niet kon komen, omdat ik dus wat had. Dan wisselen we gewoon. En ik ben zo blij met mijn bloemen, ja, die ik voor Chrissy heb gehad. Ik vind ze zo mooi. Ja, en ik hoop dat jullie ook gehoord hebben wat ze gisteren erbij zei dat ze het me gaf, hè. Ja, ik vind ze zo geweldig mooi. Echt grandioos. Maar ja, oké. Hey meisje, mijn prinsesje. Ja, het begon even een beetje te spatteren, hè. Ik heb wel de deur open. Ja, ik heb wel de deur open. Gisteren alles gesproeid. Gelukkig kreeg ik hulp van Chrissy. Ik heb zelf wel gesproeid en uitgerold, maar oprollen gaat zo moeilijk. Het regent een heel klein beetje. Allemaal spatjes op de bank en op de tafel. Maar het maakt niet uit, lekker hoor. Wat vandaag niet valt, hoef ik vanavond er niet bij te geven. Ah! Nou, en ik was met mijn computer bezig die schoon te maken. Maar die C-cleaner die werkt zo vreemd wat ik niet gewend ben. Maar ja, dat komt ook wel weer goed. En ik heb mijn broodje klaarstaan, ik heb mijn koffie klaarstaan. En ik moet aan het eten beginnen voor vanavond. Dus ja, ik heb nog druk. We eten vanavond stamppot andijvie op verzoek van Astrid. Nou, ananas gaat het door. Spekjes gaat het door. En paprika gaat erin. Ja. Dus wordt weer een lekker maaltje, dacht ik zo. Ja. En ik maak het klaar in de grote soeppan. Is wel te groot, maar daar kan ik ook in bakken en alles. En dan kan ik het ook gelijk allemaal met aardappelpuree klaarmaken. Dat is wel zo gemakkelijk. Hé, met jouw hondje. Wat was je aan het doen? Je was een rondje aan het draaien, ja. Een rondje aan het draaien was je doen. Zo dan! Wow! Zootje fouten erin. Ja, ik had dit nog niet gedaan na die update. Logisch, hè? Kanonne. Een hele rij. Wow. Nou, manneke. Ik hoop niet dat ik die deur dicht hoef te doen. Nou, ik zet jullie even neer. Ik pak mijn stok en ik doe toch die deur wat dichter. Wat sluit je er even door, man? Hé, hey, doe dat. Zo. Nou, zet hem gewoon op een kleine haar. Zo. Ook weer gedaan. Hij is zo te zien klaar, ja. Herstel de geselecteerde, dat hoeft weer niet. En dan die wel, en dan sluiten. Zo, nou dan zal die wel weer optimaal gaan lopen nu. Maar ja, komt ook wel weer goed. Even een programma opstarten, voordat ik andere dingen ga doen. Want ik moet ook nog de helft van een videopad vergisteren, tenminste. Een halve film nog in elkaar zetten van gisteren. Eén helft heb ik gedaan, die moet nog naar YouTube. En dan moet ik nog een halve doen. En die moet ook nog naar YouTube.
Dus twee dagen komen achter elkaar, andere week van gisteren. Ja, en dankzij Chrissy, die heeft meegevlogd. Ja, met mijn camera, maar zij heeft het gedaan. En hele mooie beelden. Geniet daar andere week wel van. Want ja, dat is niet versneld opgenomen. Dat ga ik ook niet doen, want het zijn zonde van die beelden. Ja. Toen had ze deze camera in de handen. Dus, maar dat komt goed. Ja, ik ga nou een hapje eten. En mijn koffie doen. En aan het eten beginnen voor vanavond. Heb ik dat maar weer gehad. Tuurlijk laat ik jullie mee kijken af en toe. Zien hoe en wat. Maar ik weet niet, met Astrid, dat is een... Het is een schat hoor, maar het is ook een vreemde tante. De ene keer maakt het er niet uit als er gevlogd wilt worden. De andere keer, oh nee, ik wil niet op de vlog. Nou, ieder voor zich. Ieder in een waarde. Toch? Nou, ze zeggen, lieve vrienden, tot later. Nou, en zo ziet het er al uit. Het is alleen nog straks, dan dijk je er nog doorheen. Dus dat wordt knullen en vanavond de aardappelpuree er doorheen. Dan heb je een wijntje stamppot van Davy. Ja. Weer heel wat anders dan normaal. Of niet dan? Ja, ja. Vind ik voor wel. Lekker, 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 lekker. Hé, hey, meisje. Hallo. Oeh, wat dacht je? Koek, koek. Ja, lieve vrienden, ik ga weer verder met het voortreffelijke warme eten. Hawaïse stamppot aan Davy. Ik weet niet waar ik mijn deksel moet laten. Hier maar even. Jij bent ook niet altijd nieuwsgierig, hè? Nu. Nee, ja, ik ben niet nieuwsgierig, nee. Dat gaat er doorheen. Ik heb aardappelpuree. De borden staan tot zover al klaar. Dus daar gaan we verder mee. Mijn hondje die het dat weer laten staan. Kan er ook niks aan doen. De tafel is al gedekt, dus ja, dat zal weer best gaan smaken. Of niet dan. Ik zal het jullie straks weer laten zien als alles klaar is. Ik zeg het tot straks. Nou, zo ziet het eten er dus nou uit. Met een beetje zuur erbij en vlees. Nou, had geen zin in. En er zit vlees in. Al is het spekjes, maar het is ook vlees. Toch? Of niet? Ja. En een wijntje kan niet ontbreken bij mij. Nee. En ook mijn bakkie koffie niet. Nee. Dus ik ga lekker eten, gebeden heb ik al, dus ik zeg tot later. Ja, lieve vrienden, en dat was dan weer het einde van de vrijdag. Ja, ik had gisteren, oftewel ja, vrijdag dan, geen eindvlog gemaakt. Dat was ik ook weer vergeten, doordat ik te moe was. Dus doen we het nou op de zaterdag, maak ik een eindvlogje voor de vrijdag, ja. Dat Astrid bij me heb gegeten. Want die ga ik nou in elkaar zetten. En dan komt dit stukje er nog even achteraan. En ik zou zeggen, tot zaterdag. Oftewel, vandaag. Doei, doei.